Het belangrijkste nieuws uit Curaçao in het Nederland. Access Journaal, vers van de pers. In het hoge beroep van de zogenaamde mondkapjeszaak hoorde parlementariër Jacinta Constantia gisteren 20 maanden gevangenisstraf tegen zich eisen. Ook zou ze volgens het OM 5 jaar lang niet de functie van minister mogen bekleden. Tegen de ex-man van Constantia is ook een celstraf van 20 maanden geëist. Die eisen zijn gelijk aan de straffen die de rechter in 2018 in eerste aanleg aan de twee oplegde. Het gaat allemaal om het plegen van fraude met mondkapjes in de tijd dat Constantia minister was. De Curaçaose regering heeft gisteren een uitleg gegeven over de bezuiniging van 12,5% op de arbeidsvoorwaarden van ambtenaren. Als gevolg van die bezuiniging wordt de loontrede bevroren en wordt het vakantiegeld met 6% verlaagd. Ook wordt het aantal vakantiedagen verminderd. De kortingen dienen met terugwerkende kracht per 1 juli van dit jaar te worden ingevoerd. De regering benadrukt dat er is besloten om niet te korten op het bruto salaris. Mario Chirinos, voorzitter van de Centrale Commissie van Vakbonden, is het niet eens met het besluit dat minister Conquet heeft genomen om te korten op de arbeidsvoorwaarden van ambtenaren. Volgens Chirinos heeft Conquet daarmee ook tegen de wet gehandeld. En volgens Adrie Williams van de APVO weet Conquet donders goed dat het niet mogelijk is om deze veranderingen door te voeren op korte termijn. Het zal niet eerder dan per 1 juli 2021 kunnen worden doorgevoerd, aldus Williams. Medewerkers van het ministerie van Economische Ontwikkeling en van het ministerie van Gezondheid hebben gisteren samen met leden van de politie en de brandweer gecontroleerd op bandenbouw. Er werd gecontroleerd of de winkels zich wel aan de regels houden. Als gevolg daarvan zijn sommige winkels gesloten omdat ze zich niet hielden aan de sluitingstijden. Ook zijn enkele winkels gesloten omdat ze niet voldeden aan de hygiënevoorschriften. Gisteren is op Curaçao weer een nieuwe coronabesmetting geregistreerd. Het gaat om het 27e geval op Curaçao. Het betreft een persoon die vanuit Amerika via Aruba op Curaçao binnenkwam. De persoon zat al in quarantaine en blijft daar voorlopig ook in zitten. Het gemeenschappelijk hof van Curaçao opent per 6 augustus haar nieuwe locatie. Het hof zit dan niet langer in Punda, maar aan de Emancipatieboulevard Domenico Don Martina. Het gebouw is tegenover Aqualectra Nieuwe Haven. Het stadhuis waar het hof nu in zit moet gerenoveerd worden en die renovatie zal een aantal jaren in beslag nemen. Het parlement van Sint Maarten is akkoord gegaan met een verhoging van de pensioengerechtigde leeftijd van 62 naar 65 jaar. Deze verhoging geldt niet voor mensen die nu al 60 of 61 jaar zijn. In de meest recente voorwaarden voor nieuwe coronaleningen stelde Nederland nog voor om een verhoging door te voeren naar 67 jaar. Maar volgens minister van Volksgezondheid, Sociale Zaken en Arbeid, Richard Pannenvlek, is dat op dit moment niet bespreekbaar. Het belangrijkste nieuws uit Curaçao in het Nederland. Access Journaal, vers van de pers.